Welcome to another edition of Filavlog, which is completely dedicated to Hertogpost, the big stamp show which will take place in Den Bosch. The last time we told you about Danny Spangen, whose collection travels all over the world. When he was interviewed and asked what his favorite piece was, he answered. And I must tell you, it's interesting. This is a fantastic one. This is from Dachau. It's an Easter bunny. Now, many of the pieces here are not written by Jewish prisoners, inmates, slaves, whatever you want to call them. But many of the victims are non-Jewish. And many camps like Dachau, Buchenwald, Auschwitz had their own stationery. They issued their own currency, their own money to be used internally in the camps. So that's their own stationery. So even in the horrors of the Holocaust, and you're in Dachau, you're in Auschwitz, you can buy color pencils. They had stores. They had a little general store. And you can buy color pencils and you can write an Easter bunny Easter card to your loved ones back home, as long as it's on the stationery from the camp. That's fantastic. It's a fantastic piece. As you saw last time, we were at the former concentration camp Hertogpost, nowadays called Camp Vught, where we told you something about the kindertransport. Today we're going back to the depot, where Brigitte Kok shows us some more interesting features. En je hebt hier, want daar zijn we natuurlijk zeer in geïnteresseerd, een stapeltje brieven. En je vertelt me net dat je regelmatig van dit soort brieven krijgt. Ja, dat krijgen we regelmatig. Mensen bewaren hun... er is veel gecorrespondeerd. Veel clandestien, maar ook heel veel niet clandestien, dus gecensureerd. Dus eigenlijk wat erin staat, dat is eigenlijk voor alle stapels is hetzelfde. Maar ja, het was een lifeline met buiten. En voor thuis was het een lifeline met binnen. Dus vandaar dat we die brieven nog vaak krijgen. En mensen hebben het bewaard. En logisch, want voor sommige mensen is het laatste wat ze van iemand hebben. Ja. En je zei censuur. Kun je daar iets over hoe werd er gecensureerd en door wie? Er werd gecensureerd vanuit de commandantuur. Dus dat was echt een afdeling op het officiële stuk van het kamp. Op het kantoor van de commandant. Elke brief die hier de poort uitging, ging via dat kantoor. Daar werd die gelezen en soms werden er ook gewoon stukken uitgekrast. Ook daar hebben we voorbeelden van, want het is gecensureerd. En dan een brief tekst doorgekrast. En het waren Duitsers die dat censureerden? Nee, er waren ook gevangenen. Gevangenen werkten op de poststellen, dat was op de censuurstellen, dus de schuipstoelen. En daar, dat was natuurlijk van hoge hand zat daar SS. En er slipte wel eens van tussendoor. Er zaten heus wel mensen die er laten gaan. Maar ook dat werd van bovenaf ook gecontroleerd. Dus als jij alles door liet gaan, dan had je ook een probleem. Dus dat deden mensen niet zomaar. Dus dat was altijd een machtsspelletje. Maar elke brief werd gecensureerd. Vandaar ook dat we vrij veel clandestine posten hebben. Want wat je dus illegaal het kamp uitkreeg, daar staat de echte informatie. En was dat dan makkelijk om het kamp uit te smokkelen? Nee, dat is moeilijk. Nee, dat ging via mensen die hier werkten, via arbeiders, burgerarbeiders, mensen die bij Philips werkten, mensen die bouwvakkers waren, mensen die postpakketjes kwamen brengen. Want er kwamen natuurlijk postpakketjes, die kwamen uit het hele land, die gingen naar het station. Daar kwam de vrachtrijder met zijn paard en wagen. Doosjes erop, die mocht het kamp in. Dus wat deed hij? Hij stopte briefjes onder het zadel van het paard en kwamen zo het kamp in. En je stopte daar veel meer informatie in stond dan in die pakketjes achter op de kar. Ongelooflijk. Dus vandaar, En kunnen we aan deze brieven nog zien dat ze gecensureerd zijn? Zij zijn daar bepaald... Oh dat kan je zien. Ja, zie je? We hebben ons er nog niet echt in verdiept, excuus ervoor. Maar kijk, zie je, soms staat er een C en A. En ik denk dat gewoon het kantoortje was. En je ziet dan hier ook staan Post Censuurstelle KL Hertogpost. En dat KL, dat is concentrationslager. En Hertogpost, dat is duidelijk. Dat is Den Bosch. These letters turned out to be from Reinier Dahlhuizen. He was a professional soldier and instructor of the mounted artillery. After the capitulation of the Dutch army in May 1940, he was appointed as import and excise officer at the border near Wernhout. There he was approached to help Jews cross the border and to smuggle microfilms out of the Netherlands. In 1943, Dahlhuizen was arrested after a double agent had betrayed him and transported to Vught camp. As the Allies approached the Netherlands, the prisoners were evacuated. Dahlhuizen was transported to Sachsenhausen concentration camp near Oranienburg.
There he was imprisoned for months under miserable and degrading conditions and forced to do physically exhausting work. On the 5th of February 1945, he was put on a transport for sick people to Bergen-Belsen concentration camp. From that moment on, Dahlhausen was reported missing. 5 years later, a message from the Red Cross confirmed his death on the 31st of May 1945. He was 27. And now it's time for our Kids Corner, written by Willeke and read by Joan. Of course you've had arguments and then you stayed angry for a while, maybe a long time, but it will pass. You talk to each other and you are friends again, right? Who wants to go on quarreling? Yet in the history of our country there was a very long quarrel. It lasted 80 years. 80 years! And only then did they make peace. Do you want to know what it was about? It wasn't about land grabbing. It wasn't about stealing or cheating. It was about religion. King Philip II ruled our country. He was a Catholic by faith. His opponent was Prince William of Orange. He protested against the Catholic faith and called himself a Protestant. People were fighting all over the country. In one town, the Catholics won, and in the other, Protestants were the winners. One day, the war came to Den Bosch. Most of the people in that city were Catholics. They were happy with King Philip, and they did not want to become Protestants like the rest of the country. Stadtholder Frederick Hendrik thought that was strange. He believed that if you lived in the Netherlands, you wanted to be a Protestant. So he attacked Den Bosch with his army. After 4 months, it was finished. The city surrendered because the people had nothing left to eat. The Protestants became the boss, and all the Catholics fled the city. Peace? That is how it was in those days. Oh yes, before I forget, you are coming to Hertogpost too, aren't you? There is a youth corner with fun activities. Don't forget. See you next time. We're going back to Kamp Vught, where terrible things happened. This is a reconstruction of cell 115, where in January 1944, 74 women were locked up. Can you imagine? 1 woman per time. They were shouting, they were crying, they were praying. And when the doors opened the following morning, it turned out that 10 of them had died, and many had lost consciousness. Een paar die hadden het geluk dat ze net onder aan nog een klein beetje, als op de grond gingen zitten, zuurstof konden nemen. Ja, als er plaats was. Maar ze trapten elkaar vreselijk, want wij hebben ze eruit zien komen. Nou, u kan niet geloven hoe vreselijk de gezichten van die vrouwen eruit zagen. Wezenloos en vol met wonden. Toen ze eerst de deur opendeden, was het zo'n verschrikkelijke stank dat je SS meteen de deuren weer dichtgooide. On display in the permanent exhibition is a card addressed to one of the survivors of the bunker drama, Tine van Ypres. The card was returned to the sender because it was forbidden to receive cards with an image. There is more material by Tine van Ypres in the depot, as Brigitte de Kok shows us. Dat is niet meer van deze tijd, maar dit zijn vloeitjes waar je checkies van draait. Serieus? Ja. En die heeft ze dus aan 2 kanten met piepkleine lettertjes volgeschreven. Nou, je snapt dat hier schrijft ze andere dingen op dan in haar brieven die langs de censuur gaan. Ja. En dit kan Tine heeft veel gesmokkeld in het wasgoed. Oh. Dus dat kon ook, hè. Er werd van alles bedacht. Dit is ook in wasgoed gesmokkeld. En dit is ook een stukje stof, hè? Ja, dat is een stukje stof. Kijk, dit is ook wel bijzonder. Kijk. Dit is een piepklein briefje. Daar staat Ans, Free en Tine zijn in orde. En er is dus een berichtje uit Vught gekomen van mensen van Philips. Ja. Dus particuliere, dus burgerarbeiders. Er werkten mensen uit Eindhoven, werkten in Vught, in het kamp bij Philips.
een van die mannen heeft dus thuis verteld, Ans, Tien, Frey en Tini zijn oké. Want er was natuurlijk bekend in het land dat het bunkerdrama was geweest. Ja. Maar ze wisten nog niet wat er aan de hand was. Dus ze heeft dus, van iemand hebben ze dus bericht gekregen thuis van dat ze oké zijn. Ongelooflijk. Ja. En dit kregen ze ook. Ze konden naar huis een briefje, een pakketvoorschrift. Dit mag je wel en dit mag je niet opsturen. Gewoon regeltjes. Hier mag je 2,5 kilo. Later in de periode wordt het steeds meer, wordt het 3 kilo. En dat is niet omdat die commandant steeds aardiger wordt. Dat komt omdat er steeds minder eten is. Want in de rest van het land was ook geen eten meer. And this is just one of the many boxes where the history of former prisoners is kept. Tangible memories of a terrible time. Many of the original buildings too are still here. Eén voor ons filatelisten belangrijk gebouw, namelijk het postbarak, is bewaard gebleven en de afgelopen tijd gerestaureerd. Barak 1B. Hier vond de postverwerking van het kamp plaats. En we kunnen ook nog naar binnen en daar een kijkje nemen, hoewel daar van het oorspronkelijke postgebouw niet veel meer over is. Gaat u mee? The barrack symbolizes the lives of the people who lived in the camp. Prisoners, collaborators, Moroccan soldiers from the Dutch East Indies. Their stories are told here. And before we leave, Brigitte Kok shows us something special. Dat is ook wel leuk, hè? Bijzonder. Kijk, de post kwam binnen in een postzak. It's almost 77 years ago that our country was liberated. Since then, we've had enormous freedom. Although during the pandemic, we realized that we had to give up some of our freedoms. Yet, nothing compared to what was endured during the Second World War, of course. Therefore, let's celebrate the fact that we were liberated 77 years ago, and how happy we've been ever since to live in real freedom. And that's the end of our Filavlog. Please come to Den Bosch and come to Hertogpost. Keep collecting. Stay safe and healthy. See you next time. Bye.